Martien en haar dochter Tatjana delen een huis met Kimba. Wanneer Martien haar man uit werken is, heeft Kimba het voor het zeggen. Kimba is een ara van 14 jaar en neemt deel aan alle aspecten van het gezinsleven. Kom jij mee in de krant lezen, Kimba? Kom. Hallo. Oh. Hallo. Kusjes geven, dat is het liefste dat ik doe, zegt. Kimba heeft een heel lief karakter. Dat is ook eigen aan die blauw-gele aras. Die zijn nogal heel zacht en lief. Je kunt dat eigenlijk vergelijken met een baby. Dat is onze baby in huis. En ze neemt eigenlijk een vrij grote plaats in, want die beheerst ons huishouden ook. Dus wij leven ook wel een beetje in functie van de vogel. Kom, we gaan patatjes maken. Ook op culinair vlak moet Martien rekening houden met Kimba. Vandaag gaan we patatjes eten met een stukje zalm en sla. Normaal gezien moeten die vogels zaad eten en speciale droge brokken. Maar dat is aan haar niet besteed. Kimba die lust dat absoluut niet. Die eet graag mee, gewoon van tafel. Cheers. Een stukje zalm proeven. Wij hebben Kimba gaan halen in de vogelkwekerij. En dan was ze eigenlijk nog een beetje te klein om zelfstandig te eten. Dus ja, die wou echt niet eten en dat was echt wel een probleem. En op den duur, ja, dan wou die gewoon een beetje eten uit onze mond, zoals vogels eigenlijk doen, dat plat en warm was. Als ik iets nieuw probeer en ze lust dat niet, dan neemt ze dat wel in haar bek en dan proeft ze daar eens van en dan gooit ze dat weg zover dat ze dat kan weggooien. Dus dan weet je onmiddellijk dat ze het niet lust. Maar dagelijks dessert is spek naar de bek van Kimba. Ik heb hier in haar potje 1 lepeltje amandelpoeder gedaan. Dan voeg ik daar nog 1 Vitabis en nog een paar andere koekjes aan toe. Dat moet ik eerst een beetje weken in warm water. Dat is heel belangrijk. Als dat koud is, dan lust ze dat niet meer. Dan wil ze daar niet meer van eten. Dus het moet ook heel goed door elkaar gemengeld zijn. Want als er nog te veel brokjes in zitten, dan lust ze het ook niet graag. Een heel kieskeurig vogeltje. Het is echt een gewoontebeestje, Kimba, en ze heeft liefst dat dat op dezelfde plaats gebeurt. Het papje dat is gewoonlijk in de zetel voor tv. En ja, dan zit ik in de zetel, zij zit op de leuning en dan geef ik zo haar papje.